Achter mij staat de funkgroep Zwek. U ziet Dennis Bergkamp. Daar ziet u... Maradona. Ronald de Boer. Cantona. En Ronaldo. Bart Suer is van deze funkgroep de saxofonist. Bart, waarom heet jullie Zwek? Nou, Zwek, dat is een afkorting voor San Francisco Earthquake. Dat is de dag van die aardbeving dat wij voor het eerst bij elkaar kwamen. Daarom. En wat is jouw nieuws van vandaag onder de kop van Dennis Bergkamp? Nou, iets wat me bijbleef, het was eigenlijk een foto in de krant van een van die zangers van ABBA. Het was eigenlijk niet belangrijk, maar ik zat er lang naar te kijken, want het viel me gewoon op hoe die ouder was geworden. Ik zat te kijken hoeveel dikker en zo. Dus dat vond ik leuk om te zien. Dat is eigenlijk het enige wat voor mij vandaag bleef hangen. En dus jij hebt niet wat Prem heeft. Waarom hebben jullie zak op jullie kop? Haal hem er maar af trouwens dan. Op jullie hoofd, pardon. Ja, nou, kop is ook goed. Nou, deze zakken, die, we spelen graag met verschillende zakken. Ja, dat zeggen we altijd. We nemen een hoop mee en de mensen die, mogen kiezen wat wij op ons hoofd hebben. Ja. Eigenlijk zijn al deze zakken niet alleen voetballers, maar ook andere mensen zijn veel helden. Ja. Dus... Wie is nog meer een zak? Nou, we hebben veel mooie filmsterren, fotomodellen, ook gewoon onbekende mooie hoofden. Dat zijn de mooiste zakken. Dus, Wat kon hij alle Jezus mooi voetballen als hij in vorm was, die Simon Tahamata. Wat is jouw nieuws van de dag? Goedenavond, Simon. Goedenavond, nieuws van de dag. Of weg hier. Gaan we nog spelen, heren?